Corona stuwt aantal WW-uitkeringen naar recordhoogte. Het is donderdag 29 oktober. Dit is Zeeland Nu. Jongeren krijgen zwaarste klappen te verduren. Ondanks corona is dit een goed jaar voor Milan Vader. En kisten vol speelgoed voor arme kinderen. Goedenavond. Zoals verwacht hebben de coronamaatregelen van de afgelopen 7 maanden grote invloed gehad op de Zeeuwse arbeidsmarkt. Het UWV heeft de gevolgen op een rij gezet in een vandaag verschenen rapport. De zomer zorgde nog wel voor een opleving in het aantal banen, maar dat is nu ook voorbij. En we gaan naar verslaggever Mark van Dam, die staat op het Bellamypark in Vlissingen. Ja, een triest aangezicht, niet alleen vanwege het weer, maar vooral vanwege de horeca eromheen die de deuren wederom heeft moeten sluiten. Mark, zijn dat nou automatisch ook de mensen die het hardst zijn geraakt? Ja, die zijn zeker hard geraakt en proberen zich op de been te houden met afhalen en bezorgen. Het gaat vooral om jongeren die tikken hebben gehad in de afgelopen periode. Jongeren tot 27 jaar oud. Van maart tot en met augustus werden er voor die jongeren tot 3 maal zoveel WW-uitkeringen aangevraagd. Werken vaak met een flexcontract, een oproepcontract en zijn dan als eerste aan de beurt als het minder gaat. Ja, en tegenover de sectoren waar nu dus een hoge werkloosheid heerst, zijn er natuurlijk ook sectoren waar een tekort is, zoals de zorg. Kunnen de mensen die nu hun baan zijn kwijtgeraakt daar niet meteen aan de slag? Ja, dat is in veel gevallen wel mogelijk, maar dat gaat natuurlijk niet van de ene op de andere dag. En dat is tijdelijk en vaak ook geen structurele oplossing. Nu met COVID zijn er veel mensen die vanuit de horeca, maar ook vanuit bijvoorbeeld een apotheek worden ingezet om te ondersteunen. Maar voor de algemene tijd is het wat lastiger, want zorg is een vak en daar moet je een opleiding voor doen. Zijn er veel mensen die overwegen over te stappen? Ja, wij krijgen nou toch zeker wel dagelijks telefoontjes en ook mailtjes van mensen die daar interesse in hebben. Het kan wel, maar de zorg vraagt ook iets van je. De zorg vraagt dat je met de mensen om kan gaan, dat je ook wil leren. Het is ook echt een vak wat ook een specialisatie is. Maar als je een hart hebt voor de mensen en ook daar geduld en tijd voor hebt, dan kun je heel ver komen in elk vak. Tijdelijke hulp door de coronacrisis helpt, maar voor het structureel oplossen van de personeelstekorten is iets anders nodig. Investeren in stageplaatsen is een heel belangrijk en misschien wel het belangrijkste puzzelstukje om de arbeidsmarktkrapte weg te gaan. Rodé Riedijk uit Ierseke liep stage bij de Cederhof. Met veel plezier, maar dat snapt niet iedereen. Ze hebben een beetje beeld, ja, ik denk dat je dan alleen maar aan het wassen bent en een beetje saai en een beetje... Maar eigenlijk beseffen die niet hoeveel je ervoor terug kan krijgen. Je krijgt gewoon heel veel liefde terug, waardering en ja, dat geeft gewoon heel veel voldoening voor mij. De opgave in de zorg blijft groot door de vergrijzing en omdat steeds meer werknemers tegen hun pensioen aanlopen. We kunnen simpelweg met de hoeveelheid jongeren die de zorg nu instroomt, kunnen we de hoeveelheid zorg die erbij komt omdat we met z'n allen ouder worden en daardoor meer zorg nodig hebben, die kunnen we gewoon niet bijbenen. En dat is ook een voordeel voor mensen die denken, nou ik wil nu echt overstappen. Als je een baan hebt in de zorg en je vindt het mooi werk, dan heb je ook gewoon werk. In de zorg liggen dus nog kansen. Mark, wat is de verwachting voor de komende periode? We zitten nu in een lockdown light en komen er nog strengere maatregelen, gaan we nog naar een totale lockdown, ja, dan zijn de gevolgen niet te overzien. Dat weten we dus niet. Als dat gebeurt, dan kunnen alle voorspellingen weer de prullenmand in. Maar wat in ieder geval zeker is, het effect van de coronacrisis zal zeker nog wel een tijd naeilen. Mark van Dam, dankjewel. 4 Zeeuwen zijn er in de afgelopen 24 uur in het ziekenhuis opgenomen met corona. Ook zijn er 150 nieuwe besmettingen bijgekomen. Een record, maar dat geeft wel een vertekend beeld. Vanwege een storing in de computersystemen van de GGD's konden gisteren niet alle nieuwe besmettingen worden gemeld. En die niet gemelde besmettingen zijn daarom vandaag pas verwerkt. En ook de Zeeuwse verpleeg- en verzorgingshuizen kwamen vandaag met een update. In de afgelopen week zijn er daar 12 nieuwe besmettingen bijgekomen en zijn er geen bewoners overleden aan het virus. Tegen een 44-jarige man uit Nieuwerkerk is 3 jaar cel geëist en 5,5 jaar rijontzegging. De man wordt ervan verdacht een dodelijk ongeval te hebben veroorzaakt op de Deltaweg bij Cats begin juni. Daarbij kwam een 21-jarige motorrijder uit Kloetingen om het leven.
De verdachte had te veel gedronken en had ten tijde van het ongeval geen rijbewijs. Want dat was namelijk eerder dit jaar al afgepakt vanwege te hard rijden. De rechtbank doet over 2 weken uitspraak. Zeeland draait goed mee in de top van Nederland als het gaat om familiebedrijven. In de meeste Zeeuwse gemeenten is meer dan 1/4 van de ondernemingen een familiebedrijf. En dat is goed volgens het CBS voor de economie, omdat ze doorgaans langer bestaan dan andere ondernemingen en daardoor een stabiele factor zijn. De gemeente Sluis heeft met 31% de meeste familiebedrijven binnen de gemeentegrenzen en is daarmee de nummer 7 in Nederland. Dat ze zoveel speelgoed mee zouden nemen, dat hadden we van tevoren niet kunnen bedenken. Nee. Boerderijwinkel Buisrog in Goes heeft stapels speelgoed ingezameld. 23 grote fruitkisten vol. De winkel doet dit jaarlijks voor de speelgoedbank, maar de actie was nooit eerder zo succesvol. Er was wel iemand die zei van misschien heeft het te maken met dat de kleedjesmarkten niet door zijn gegaan. Koningsdag geen rommelmarkt, dus dat mensen speelgoed hebben staan. Het is een heel groot cadeau wat we hier hebben gekregen. Het meeste speelgoed gaat in speelgoedpakketten. Normaal gesproken hebben we ook een Sinterklaasactie, maar die kan dit jaar niet doorgaan. Er is zoveel speelgoed opgehaald dat de speelgoedbank verwacht nog tot en met maart pakketten uit te kunnen delen aan kinderen die in armoede leven. Na 17 jaar is hij weer terug in de provincie. Voormalig wethouder Piet Bruinogen van Middelburg. Hij verliet Zeeland om elders 2 maal burgemeester te worden. En nu is hij dus terug op de plek waar het allemaal begon. Dit keer niet als bestuurder, maar als burger. Of toch misschien niet helemaal. Ik heb altijd gezegd, als ik stop als burgemeester, dan ga ik terug naar Zeeland. Mijn ziel is altijd in Zeeland blijven wonen. Piet Bruinogen, geboren in Capelle, legde onlangs zijn taak als burgemeester van Alkmaar neer. Nu is hij terug in Zeeland en zijn er vooral de herinneringen over zijn politieke loopbaan. Die begon in 1986 als raadslid voor het CDA in Middelburg. 10 jaar later werd hij er wethouder. Nou ja, ik heb er heel veel van geleerd, laat ik nou zo zeggen. Want je kunt ook leren van hoe de dingen niet moeten. Kijk, er is een groot verschil tussen wethouder zijn en burgemeester zijn. Dat wordt wel heel erg onderschat. Want burgemeester is echt een apart vak. Wethouder zijn, dan zit je als het ware aan het roer. Je bent onderdeel van het politieke gebeuren. En wat je als burgemeester juist moet doen, is zorgen dat je boven dat politieke gebeuren staat en dat je afstand neemt daarvan. Na zijn wethouderschap werd hij burgemeester van Renkum en de laatste 14 jaar was hij dat van Alkmaar. Zijn doel was het veiliger maken van de stad. Ik durf de stelling aan dat de stad, de gemeente en zelfs de regio een stuk veiliger geworden is waar ik heb mogen werken. Maar dat kostte hem wel wat. Zo kreeg hij beveiliging, omdat hij de prostitutie in Alkmaar aanpakte. En vorig jaar werd het Bruinogen duidelijk dat hij moest stoppen. We hadden het EK wielrennen in Alkmaar georganiseerd. Fantastisch evenement. Maar net als met ieder evenement een hoop gezeur. En op een gegeven moment merkte ik van het komt binnen in plaats van dat het van je afglijdt. Ja, en dan moet je heel goed gaan nadenken van doe ik nou de goede dingen nog. En daar kwamen de coronacrisis en lichamelijke klachten dit jaar overheen. Nou ja, kijk, het speelt op een gegeven moment lichamelijk mee dat je 24/7 aanstaat. En daar spelen inderdaad een paar klachtjes mee, ja. Dat hoort er ook een beetje bij. Het heeft alles te maken met als je toch ouder aan het worden bent, dan gaan er toch wat handicapjes komen. Maar nu dus als burger terug in de provincie. Overigens niet zonder burgemeestersketting. En die laat Piet Bruinogen vol trots maar al te graag zien. Bij het afscheid wat we in besloten kring hebben gehouden, kwamen mijn kleinkinderen met deze ambtsketen. Mooier dan uw vorige burgemeestersketting? De ambtsketen die was gemaakt voor de stad. En deze is van mij. Dus ja, persoonlijk is dit natuurlijk mooier. En dan is er op het einde nog die ene vraag. Kan een oud bestuurder in zijn eigen provincie op zijn handen blijven zitten? Ik sluit helemaal niks uit. De deur staat open. De deur staat open. Dit jaar zou hij eigenlijk meedoen aan de Olympische Spelen in Tokio. Maar dat feest ging niet door de coronacrisis. Toch is het absoluut geen verloren jaar voor mountainbiker Milan Vader uit Middelburg. Sterker nog, 2020 werd voor hem het jaar dat hij zich definitief in de wereldtop vestigde. Dit is een zeldzaam beeld. Milan Vader in Zeeland. Want de afgelopen maanden was hij voor zijn sport vooral buiten de provincie te vinden. En nu aan het einde van het mountainbikeseizoen kijkt hij terug op een heel bijzonder jaar. Het begin van het jaar begon al wel heel erg goed. Beter dan dat ik zelf eigenlijk had verwacht.
Met een aantal mooie resultaten. Gelijk die eerste meerdaagse wedstrijd deed ik goed mee voorin. En ben ik op het podium geëindigd. Dus dat beloofde sowieso al veel goed. Daarna met die corona, was natuurlijk voor iedereen even gek. Maar zelf heb ik redelijk snel die knop omgezet. Want vader is niet stil gaan zitten en ging juist werken aan zijn verbeterpunten. En na de coronaperiode plukte hij daar de vruchten van. Volgens mij ben ik echt super uit die coronaperiode gekomen. Want daarna waren de wedstrijden, ik heb bijna alleen maar op het podium gereden. Dus ik ben super tevreden. Voor het tweede jaar op rij pakt hij de Nederlandse titel. Maar zijn grootste successen waren begin oktober bij de wereldbekerwedstrijden in Tsjechië, waar hij 2 keer op het podium stond. Achteraf ben ik gelijk na die wedstrijden, ben je toch in die focus en ga je door. En er komen nog meer wedstrijden en goed, laat je het een beetje op je afkomen. Maar ik realiseer me nu wel steeds meer dat het toch wel heel speciaal was. Dat vindt ook Nederlands bekendste mountainbiker Bart Brentjes. Hij deed 5 keer mee aan de Olympische Spelen en won in 1996 zelfs goud. Hij heeft mooie woorden over Milan Vader. Ja, een van de beste van de wereld. Toptalent die zich vooral blijft ontwikkelen. En dat is wel heel belangrijk. Wat ik zeg in die beloftecategorie, een paar jaar terug. Ja, dan moest hij zich echt alles uit de kast halen om zich staande te houden. Met de wereld op mee te doen. En dat deed hij ook wel. Maar dat heeft hem denk ik ook wel gesterkt in zijn ontwikkeling. En vooral nu de laatste 2 jaar. Vorig jaar als eerstejaarselite een aantal hele mooie prestaties neergezet op het EK brons. En nog een keer een 6e plek op een wereldbeker. Ja, dat gaf wel aan dat hij er gelijk stond. En die lijn trekt hij alleen maar door. En dat is wel uitzonderlijk. De Olympische Spelen werden dit jaar uitgesteld. Heel even baalde vader daarvan. Maar al snel besefte hij dat uitstel voor hem niet erg is. Ik word een jaartje ouder en op mijn leeftijd is een jaartje ouder nog een jaartje sterker. Maar er zijn er ook bij waarvoor dat niet geldt. Dus nee, het was even jammer. Ik heb ik denk 2 dagen even ietsje gebaald. Maar daarna heb ik al snel die knop omgezet. En ben ik gaan focussen op wat ik normaal moet doen. En het is een jaar later en dat is zo. Ja, dat is voor iedereen hetzelfde. Dat de Spelen een jaar later zijn is volgens Brentjes inderdaad een voordeel. En hij ziet nog meer pluspunten voor vader in Tokio. Ook het parcours denken in Tokio is wel iets wat hij goed kan. Hij heeft een goede ploegmaat natuurlijk straks met Mathieu van der Poel voor de Nederlandse ploeg. Dat kunnen ze misschien ook wel uitspelen. Ik denk dat Milan wel de ervaring heeft straks om ook op de Olympische Spelen te knallen. Mijn grote doel was natuurlijk altijd een gouden plak op de Spelen. En als ik kijk naar dit jaar, dan ben ik toch wel weer een stapje dichterbij. Dus nee, dat doel is zeker nog niet veranderd. Het begon nog redelijk vandaag met een heilig zonnetje, maar in de middag begon het in het westen te regenen en die bui trok langzaamaan over de hele provincie, met hier en daar ook wat nevel als gevolg. Morgen dan laat de zon zich wel eventjes zien. Het is dan bewolkt met lokaal een bui en met 15 graden wordt het redelijk zacht voor deze tijd van het jaar. En voor Martijn zijn Middelburg en de studentencampus zijn thuis. Deze week zijn verhaal in Thuis in Zeeland. Kom binnen, hè? Nou, dit is mijn kamer. Ik voel me hier oprecht wel heel erg thuis. Ik ben ook, toen ik hier in Middelburg kwam wonen, voelde ik me ook echt van, dit is echt mijn stad. Ik vond het echt leuk om hier naartoe te komen. En hoe dat verhaal verder in elkaar steekt, dat zie je natuurlijk zo. Daarna natuurlijk ook nog het uitgebreidere weerbericht. Geniet nog van uw avond en tot morgen.